Wat is eigenlijk volgens u capoeira? Wat de inhoud of Ja, hoe dat ontstaan is. Dus capoeira is een Braziliaanse gevechtdanssport dat ongeveer 300 jaar geleden in Brazilië ontwikkeld is door de zwarte slaven. En de slaven die waren van Afrika afkomstig, die mochten geen gevechtssport oefenen van hun plantage-eigenaars. Dus waarom niet? De plantage-eigenaars die dachten, oké, die gaan in opstand komen als wij een gevechtssport laten oefenen. En de slaven, wat hebben die gedaan? Die hebben dat op een andere manier gedaan, die hebben dat eigenlijk gecamoufleerd met dans, muziek. En de acrobatie hebben die gecombineerd. En zo is capoeira ontwikkeld geweest. Hoe bekomt u eigenlijk zo een meester? Hoe kunt je zo'n meester capoeira meesteren, dat is eigenlijk niet gemakkelijk. Voor een capoeira meester te worden moet je heel veel ervaring hebben, een lange tijd. Niet 10 jaar of zo, toch meer dan 30 jaar. En bij capoeira heb je niet. Je hebt ook koordsystemen, zoals bij karate heb je gordelsystemen, bij capoeira is dat koordsystemen. En hoe behaalt je die? Door een examen. Elk jaar worden er zo batizados gedaan. Batizado is een groot evenement. Dat wordt per jaar 1 keer gedaan. In elk land. En daar krijg je je koord als je doorzit met examens natuurlijk. Een examen, wat houdt een examen in? Je moet wat oefeningen doen en je moet ook wat ervaring hebben. En natuurlijk moet je ook heel veel lessen aanwezig zijn. Wat vindt u persoonlijk er zo leuk aan? Capoeira, dat is een sport voor iedereen. Alle culturen, alle nationaliteiten doen er mee. En van leeftijd ook. En, het was eigenlijk plezier maken. De muziek dan ook op zich? Ja, dus een andere gevechtsport heb je geen muziek. Bij capoeira, we maken zelf muziek, zang. En je hebt ook heel veel acrobatie, dus je zet al niet alleen met je voeten bezig, ook met je handen op de grond. Hoe lang doet u het al eigenlijk? Ik doe dat al van 96. Van 96? Ja. En tot welke koordensysteem heb jij dan zo? Ik heb een groene koord. Groene koord en dat is ergens in het midden nog. Je begint eerst met een witte koord, dan krijg je een wit-gele koord, dubbel-geel, wit-oranje, dubbel-oranje, blauw-oranje, dubbel-blauw, blauw-groen, groen-groen en dan groen-paars, dubbel-paars, paars-bruin, bruin-bruin, bruin-zwart, zwart. Maar natuurlijk, elk jaar krijg je geen koord. Bijvoorbeeld, soms is dat je 2 jaar geen koord krijgt of 3 jaar of zelfs 6 jaar.